Schoon uit bij de door. Zo komt er minder 's morgens het schoolgebouw in en dat scheelt weer skimmatje. Het is een van de maatregels die de twaalfmeester naam had om dwarsemer te wezen. Ek krijgen leerlingen de kans om zelfs verantwoordelijkheid te nemen. Hier binnen de Conciërge. Ja, het is gewoon geweldig hoe zij de verantwoordelijkheid nemen als jongeren over hoe ziet onze school eruit en hoe kunnen we hier goed met elkaar zorgen voor elkaar en voor de plek waar wij met elkaar naar school gaan. Wat vind je ervan dat je me een prijs won, hè? Nou, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Daar steken we hele volle van op. Want ja, de prijs dat is heel erg wat voor u. Want dan kunnen we meer dingen doen en hebben we meer zelfvertrouwen. Circulair Friesland roept alle mannen squallen uit de Spark of the Month, oftewel vonk van de mannen. Zo hoop je mij al die vonken een dwarsem vuur in Friesland om te wakkeren.